Hi allemaal, deze keer even iets heel anders. Ik ga een unboxing video doen. Voor me heb ik een doosje staan en dat heb ik gekregen van Bergman & Koch. En daarin zit een nieuw systeempje en dat is, moet ik even spieken hoor. Dat is de BKR8S. En de BKR8S is een achteruitrijcamera systeem. En dat achteruitrijcamera systeem is helemaal, maar ook echt helemaal draadloos. En op zonne-energie, zelfs dat nog een keertje. Ik wil jullie laten zien hoe ik hem uitpak en wat wat je mee kunt doen. Ik ga hem niet installeren op mijn camper, want ik heb daar al een vast systeem zitten met achteruitrijcamera. Maar ik heb ze beloofd van, joh, als je het ding opstuurt, laat ik het zeker wel zien. Want ik denk toch dat dit wel een hele goede toepassing is voor heel veel mensen die nog geen vaste camera hebben. Of voor mensen die met een aanhanger rijden, dat het op de aanhanger kan. Of voor mensen met een caravan, kan het achter op de caravan zelfs. Want het is helemaal draadloos en op verschillende manieren is het vast te zetten met magneet zelfs. Nou, als eerste die doos openmaken. Ga even kijken wat erin zit. Oh, hij zit nu dicht. Zo. Ja, als eerste natuurlijk een handleiding. Ja, je weet het. Daar beginnen we niet aan. Nu nog niet tenminste. In de verpakking zit de monitor. Helemaal nieuw, hè. En die is met USB-C. Is dat een aansturing. En dus je hoeft eigenlijk alleen maar USB-C stroom te zetten via een adaptertje. Zit er trouwens bij, zal ik je zo meteen zien. En dan kun je hem hier aan en uitzetten. En je ziet dan meteen het scherm, of het beeld van de camera. Want het is meteen ingesteld al. Alles werkt al meteen. Hieronder. Oh, kijk hier. De camera staat al aan. Het lichtje brandt. Zal ik zo meteen zien waarom dat is. Kijk eens aan. Een mal met dat zachte spul ertussen, weet je niet. Dat is, dan kun je makkelijker boren. Want je kunt namelijk ook vast boren. En hier zitten allerlei kabels bij. Lange kabels voor de voeding van de scherm. Kabels voor ook de voeding van het scherm. En dan korter die op USB kunt aansluiten. Boeltjes en dopjes die nodig zijn om de beugel te gebruiken die bij dat scherm hoort. Of een zonnekapje wat erbij zit. Ook heel makkelijk. Dat de zon er binnen schijnt. Dan kun je allemaal vastmaken met deze dingen. Een antenne die achter op de monitor kan. Voor het ontvangst als het wat verder weg is. Ik heb die nog nooit gebruikt, moet ik eerlijk zeggen. En een losse voet. Mocht je hem op deze manier aan willen brengen. Dus met een zuignap. Kan ook. En kijk nou. Nog een antenne. Ik denk dat die één antenne nodig is. Misschien wel voor buiten. Maar dat gaan we zo meteen zien. Dus het is allemaal spullen wat erin zit. En hier dan bij. Oh, doos weg. Dit is de camera met de unit zelf. Het eerste wat je ziet, zonnepaneel. Vervolgens heb je de camera. Ja, ik weet het joh. Je bent nooit van. Ah, kijk, zie je dat? Hier gaat hij op. Dus voor buiten ook nog een keer. Hier zit dus een soort G-krachtsensor in. En die gaat aan als je dus beweging voelt. En dan gaat de camera in. En dat is eigenlijk bedoeld om die accu te sparen. Die accu die gaat heel erg lang mee, maar bij beweging springt je dus weer aan. En dit is versie 2. Er staat ook een versie 1, die zit ook in die parkeersensoren die we hadden. In die parkeersensoren zaten in de eerste versie wat klachten van mensen dat die nog een vlug opgingen, die batterijen. En dan blijkt dat er die G-sensor, die dus die krachten meet, die ging best wel vlug aan, dus ging ook heel vlug de camera aan, terwijl jij gewoon in je camper rondliep bijvoorbeeld. Nou, dat hebben ze opgelost met de versie 2. En die versie 2 die is minder gevoelig. Die gaat wel aan als je rijdt, maar niet zomaar als je toevallig een keer schudt of de wind erop staat en dat soort dingetjes. En die hebben ze dus ook hierin gebouwd. In deze unit. Nou, wat deze unit nog meer heeft, aan de achterkant, hier zit de plaat. En dit is eigenlijk zijn montageplaat. Het zit er gewoon ingeschoven, zie je? Dus dit geheel zit er ingeschoven. En deze plaat kun je dus met behulp van die mal die ik hier heb, kun je dat netjes monteren op je camper bijvoorbeeld achterop of op je caravan of aanhanger. En vervolgens schuif je hem er dan in en aan de zijkanten, de schroefjes zitten netjes bij, blokkeer je hem met een speciaal schroefje dat je dus niet zomaar eruit kan. Wat ook kan, als je een ijzeren achtergrond hebt, dit is een hele sterke magneet. En deze hele sterke magneet zet je er zo op en klaar is Kees. Dan ben je klaar.
En je hoeft niet druk te maken dat je het afschuift. Dit ding is echt een hele sterk magneet. Je zou je bijna mee kunnen magneetvissen, zeg maar. Nou, je kunt het ding natuurlijk afstellen hoe je dat maar zou willen hebben straks. Hè? Op de camper kun je dat gewoon in een bepaalde hoek zetten. Altijd makkelijk dat je het zo in kunt stellen. En dat is dan eigenlijk heel makkelijk een unit die hier speciaal voor gemaakt is. Gewoon achteruitrijcamera. En het beeld is dan dus in hoge definitie. Komt dat dan binnen op deze monitor. En deze monitor kan nog wel meer dingetjes ontvangen. Ik geloof dat er 4 verschillende op kunnen. Of ook zelfs de parkeersensoren. Maar deze is dan alvast gepaard met hem. Dat het dan meteen werkt, zeg maar. Nou was ik een beetje enthousiast stoten tegen mijn camera. Nou, eigenlijk is dit heel kort en krachtig uitgelegd. Wat er nou dus eigenlijk in zo'n verpakking zit. Wat dat is. En ja, ik vind het heel mooi omdat het draadloos is. En met een accu. En dus ook, niet alleen een accu, maar ook dus de zonnepaneel erop. Dat je het eigenlijk goed volhoudt. En in de vorige video die ik heb gemaakt over de Bergman & Koch systeem, die parkeernummerplaathouders. Ja, daar was ik ook erg enthousiast over. En dat werkt ook erg goed. En ik ga ervan uit eigenlijk dat dit ook heel erg goed werkt. En zelfs nog beter, omdat dit zelfs een versie 2 is. En een versie 2, ja, ik zeg al, ik heb uitgelegd waarom. Dat is die G-schok sensor die dus alles goed tegenhoudt. Dat het niet te vlug aangaat, zeg maar. Nou, het is ondertussen wel een zootje op mijn tafel geworden hier. Maar er zijn ook heel veel spulletjes, als je het zo bekijkt, wat er allemaal bij zit. En hoe je het op allerlei verschillende manieren zou kunnen aansluiten. Het hoeft niet per se, maar het kan allemaal. En dan is het misschien toch raadzaam, wat ik nou niet gedaan heb, is om de volgende keer, als ik het weer ga doen, toch even het boekje gaan lezen. Want er staat precies in hoe het allemaal werkt. Wat de leds bedienen, hoe de afstandsbediening is ook bijvoorbeeld. Hoe je dat precies moet vastzetten en hoe je hem instelt de eerste keer. Ja, ik heb dat in dit geval dus niet gedaan. Eigenlijk puur, is heel simpel, ik ga hem niet gebruiken. Ik ga deze weggeven bij onze volgende meet and greet. Want dat vind ik leuk. Wij kijken heel veel dingetjes om te testen. En die dingetjes die ik niet gebruik, geef ik weg. Hetzelfde verhaal eigenlijk met die parkeersensoren. Ik had de parkeersensoren op zitten van Bergman & Koch. Die voldeden echt perfect. Maar op een gegeven moment, ja, ik gebruik het dan niet meer. Dus dan haal ik het weer af. En dan verpak ik het opnieuw. En dan maak ik er gewoon iemand anders blij mee. Want ja, dat vind ik gewoon leuk. Als ik het niet gebruik, waarom zou ik het dan wegdoen? Zomaar. Dan geef ik het gewoon af. Vind ik veel leuk. Dat gaat met deel gebeuren. Vooralsnog niet, want er is nog niks aan de hand. Er is nog geen meeting gepland en dat soort dingetjes. Dus dit gaat voorlopig even bij mij de kast in. Heb jij nou ook interesse in een systeem van Bergman & Koch? Ik zal de link hier onderin zetten naar hun website toe. Ook meteen naar dit product. Dit is dan, moet ik even op de BS8, geloof ik uit mijn hoofd, even spieken. De BKR8S is dit. Dat is de hele set. Ze hebben verschillende uitvoeringen namelijk. En deze kost op het moment dat ik het nu opneem €399 in de BTW. Helemaal compleet zoals je hier ligt. En dit is dus echt bedoeld als achteruitrijcamera. Dus hier kun je gewoon tijdens rijden even een keer even die monitor aanzetten. En lekker naar achteren kijken. En dan zie je precies wat er gebeurt. En je kunt het dus afstellen. Zoals ik al liet zien, dat je aan deze kant, even kijken zo, naar boven en naar beneden kun je hem dus even afstellen. En je kunt het ook weer fixeren. Hè. Dus dit gaat trouwens lekker stroef. Dus je verschuift niet zomaar. Dus ja, al met al, het is weer een mooi systeem van Bergman & Koch. Ik vind het weer netjes afgewerkt. Het voelt echt serieus solide aan. Het is echt, als je dit zo ziet, echt een leuk product. Het is serieus zwaar, dit moet ik er wel bij. Dit zal denk ik, meer dan 1 kilo denk ik dat je wel weegt. Maar dat komt denk ik met name vanwege die grote magneet die hier zit. Want die is echt, ja, ik laat het niet zien, want ik had hem straks op een stuk ijzer, dus ik kreeg hem er bijna niet meer af. Maar dat zit echt heel erg vast. Ik vind dit eigenlijk wel een leukere manier om te monteren natuurlijk. Want dat is toch iets voor mijn gevoel is fijner. Maar voor een nood kun je hem dan uitschuiven. Dan zou ik hem ergens anders kunnen gebruiken. Dat is ook wel makkelijk. Nou ja. Dit was eigenlijk een hele korte uitpakvideo die ik eigenlijk nooit maak. Maar ik had nu de apparatuur die staan en ik denk, joh, ik ga eens proberen om een uitpakvideo te maken. En ik had dit hele mooie product van Bergman & Koch hier liggen. Ik denk, dat laat ik gewoon jullie zien wat er nou in een doosje zit en wat het is. En dat ze echt hele leuke nieuwe producten hebben. Ik vind het echt een heel erg leuk product. Zeker al, het is dat ik al achteruit de camera heb. Anders was deze erop gegaan. Ik weet trouwens niet of ze met een andere kleur hebben. Op dit moment is hij in zwart. Geen idee of dat er nieuwe kleuren zijn of nieuwe kleuren aan zitten te komen.
Kijk even op hun website, die houden ze heel actueel bij. Nogmaals, ik zal de link naar hun website en naar het product hieronder zetten. Heb je vragen en opmerkingen, zet ze hieronder neer. Maar hou er rekening mee, ik ben geen expert. Dus als je hem hebt gekocht en het is heel technisch, dan moet ik jou toch doorverwijzen naar Bergman Koch zelf. En die hebben een ontzettend goede helpdesk. En er zit 5 jaar garantie op deze producten. Nou, ik denk dat je alles hebt laten zien in deze korte video. Kort maar krachtig zeggen we dan, hè. Vond je hem leuk? Geef me een duimpje. En abonneer je als je nog niet hebt geabonneerd. Dat kan hieronder ergens. En dan zie ik je graag de volgende keer weer. Groetjes. Doei.